Het is weer zover, ja. Een nieuwe single. Altijd bij jou. En ik weet niet of dat nou altijd bij jou is, maar... Ik hoop het. Ik denk niet dat het altijd zo blijft. Ooit dan, nee. Altijd bij jou, ja. Ik woon nog steeds bij mijn ouders. Lekker makkelijk en gezellig. S'avonds dan zit je maar alleen. En, dus dat is het. Lekker gemakkelijk. Dus, Hotel Mulder. Hotel Mulder. Hotel Mulder en Mulder, ja. Maar aan de andere kant vindt pa het helemaal niet erg, want die is wel blij eigenlijk met zijn zoon. Tuurlijk ik ben er blij mee. Ik ben er trots op. Noem het allemaal maar op. En daarnaast ook nog samen zingen. Nou ja, goed. Meer kun je niet wensen, toch? Voor de mensen die altijd bij jou nog nooit hebben gehoord, waar kunnen we het mee vergelijken? Ja, eigenlijk niet. Het is weer een geheel nieuw liedje. Dus waar moet je het mee vergelijken? Het klinkt wel weer, het is heel typerend. Het klinkt weer als Mulder en Mulder. En dit keer is het niet alleen maar springen, maar het is een beetje lekker. Dus als je zit altijd bij jou. Ja, zo. Weet je, gewoon gezellig en met een typische Mulder en Mulder sound. Dan de grote vraag, komt er een clip bij? Ja, natuurlijk moet er een clip bij. Alleen hoe we dat in gaan vullen, is nog niet helemaal duidelijk. We zitten een beetje met het altijd bij jou. Hoe gaan we dat verpakken? Wesley heeft ideeën, ik heb ideeën. Maar ik denk dat we gewoon een gezellige clip maken. Waarbij toch ook weer het publiek heel belangrijk wordt. En lekker, we willen weer dat ouderwetse gevoel. Het is best wel volks. Weer terugbrengen en toch? Zeker. Ik kan er niks meer over zeggen. Want Mulder en Mulder blijft gewoon staan voor een feestje. Zeker. Of het nou een langzame liedje is of een vlot liedje. We blijven een feestje bouwen.